Dat heb ik ook wel gezegd hoor, na 3 glazen wijn. Ik werd niet echt een kat iets subtieler kunnen zeggen misschien, maar... En dat dit nog niet bij Yvonne Ja, is ik kan het beland. zeggen. Dat staat vervolgens weer online. En dat was echt heel erg, want ik zei op een gegeven moment... gewoon elk drankje dat er kwam was... put it on the idols, Bill. Weet je, op dat moment lijkt het ook inderdaad alsof Davina Michel zei... en het allerbelangrijkste was dat er was. Want je moest aan een carrière bouwen en je moest dat bewijzen. En, Dames en heren, alles ver daarbuiten en ertussenin. Welkom bij The Lightless Lounge. Met mij, Nikke de Jager. En met mij, Wes van Os. Hi. Hallo. Ja, daar zitten we weer. Een nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja. Maar eigenlijk is het wel heel erg leuk om te doen. Hè? Want we hebben het nu een paar keer opgenomen. Ja, Ik vind het nog steeds bizar. ik vind het nog steeds bizar. En ik merk dat ik echt weer zo moet wennen aan hoe donker het Ja, is. want je denkt elke keer, ja, het is donker, maar zo donker. Oh. Maar als ik echt nu naar mijn handen kijk, zie ik echt mijn handen niet gewoon. Wie wel haar handen nog kan zien, want ze is hier nog niet binnen. Vandaag in de aflevering, Davina Michel. Goeie vriendin van jou. Ja, heeft gezongen op mijn bruiloft. Heel subtiel, maar jezus, was dat mooi. Ja. Ik vind haar ook echt een van de beste zangeressen van Nederland. By far. En de buiten. En de buiten. Maar ze moeten nog En wel meer erbuiten ertussenin. doen. Ja. Hey. En zij heeft best wel wat meters gemaakt namelijk. Ze kwam vanaf een Idols-auditie. Kwam ze naar een nationale treasure met Eurovision eigenlijk. Ja. Nou, ik wil alles van de horen. Zullen we erbij halen? Ja. Daar ga ik weer van. Wat zei je? Ik kan nooit zeggen, zullen we Oké, wacht. We halen erbij. Ja, we gaan erbij halen. Lights out. Welkom in de Lightless Lounge. Ja, dit is het. oh, dit is heel bizar. Gek hè? Hè? Oh. Ja, dit is echt heel bizar. Nou ja, Hallo? welkom bij de Lightless Lounge. Ik voel me een beetje ongemakkelijk... omdat ik het gevoel dat ik jullie aan wil kijken als ik... Oh nee, schat, laat het los. Oké, Laat het los. ik volg gewoon jullie... de geluiden van jullie stemmen. Ik zit denk ik nu bij je linkeroor. Ja. Het wordt niet beter dan dit. Het gebeurt Nee? niet. Nee. Ik vind het al knap überhaupt dat jullie dit zo donker krijgen. Ja, nou Ik probeer het al jaren in mijn slaapkamer, krijg het niet voor elkaar. Echt, ik vind het echt heel knap. En hoezo dan? Ja, er komt altijd nog zo'n kleine kier. Oh, maar Ja? dan ben jij helemaal donker. Ja. Ik slaap ook altijd met zo'n ooglappie op. Oh. Ja, dan word ik wakker, want hij moet echt strak zitten, anders gaat hij af. Maar dan zit ik heel mijn gezicht ook helemaal vol met Ja, van alles. van die... Met kreuken. Van die kreuken als ik wakker word. Oh, maar dan kan je echt obsessief... Ja, maar ik moet dus ook s'avonds de gordijnen goed dicht doen, zeg maar. Ja. Want als ik dan zo'n spleetje heb, kan ik inderdaad helemaal wakker worden, geërgerd Ja. aan het spleetje. Ja, en ik heb nu dus ook... We hebben ons badkamer aan de slaapkamer. Maar er zit dus zeg maar niet echt een deur tussen de bad en de slaapkamer. En heel veel ramen in de badkamer. Dus ja, het is gewoon geen... Ik kan wel gordijnen dicht doen, maar dan komt het gewoon via de badkamer naar binnen. Dus joh. Rolluiken, Ik toch heb- rolluiken. Ik doe zo'n kapje op en ik heb het erbij neergelegd. Blackout baggage. Het eerste item wat we eigenlijk met je zouden willen bespreken is blackout baggage. Ja. En dat is een item waar je wel van wist, maar wat je zou meenemen, wat veel voor jou betekent. Oh ja, gaan we gelijk met die beginnen? En daar beginnen we eigenlijk gelijk mee. Ja, Oh, dat vind ik echt leuk. Moet ik het pakken? ja als je het kan pakken. Heb je, Ja, je hebt ik bij kan je. het pakken. Oh, En jee. nu? Wat Heb moet ik je nu het? doen? Ja, ik heb het. Oké, als je het dan nu aan mij geeft, dan Wil ga je ik... dit echt vastpakken? Weet je het zeker? Oh nee. Oh nee, nee, wat is het? Nee, oké, wacht even. Kan ik dit vastpakken? Je kan het vastpakken, maar... Maar is het... Oké. Ja, ik ga het vastpakken. Ja, ik ga het vastpakken. Oké, Maar waarom zeg je dit? Oké, Je man. moet het niet verraden aan Nicky. Je moet Nee, ik ga het zo van de... Ja, oké. Ja. Ik moet het niet verraden. Ja, dus je moet niet te veel Oh. zeggen. Is het groot? Nee, het is zacht. Zacht. Ja. Moet ik het vangen? Wat? Oh ja, dat... Nee. Je komt hier nagels. Ben je... Ja. Die nagels. Oh, het is heel klein. Wat heb ik nou vast? Oh, Het wacht. is heel zacht. Oh, het is een knuffeltje. Ja. Oh, wat lief. Weet je wat voor knuffel? Moet ik dit weten? Nee, voelen. Oh, Is het een egel? Nee. het is wel een heel oud knuffeltje. Want het neusje zit er... Het neusje zit er heel lossig op. Maar vertel eens, wat heb ik in mijn handen? Jullie hebben in je handen gehad en heb Bibi. Bibi. Oh. Bibi is echt mijn allereerste knuffeltje, zeg maar, van vroeger.
En je kan ook wel, dat kan je strakjes na afloop ook wel zien, dat het is echt... Hij is echt met, denk 10 keer gerestaureerd door mijn oma. En echt, hij heeft allemaal nieuwe lappen met stof. En zijn ogen en zijn neus hangen eruit. Het is echt een horrorbeertje geworden. Het is echt super eng. En die is echt, dat is een soort van mijn vertrouwde knuffeltje. Gaat overal mee naartoe? Nee, ik laat hem wel echt thuis, eigenlijk altijd. Ja. Omdat ik gewoon bang ben dat ik hem kwijtraak. Of dat ik bang ben dat hij weet je wel, kapot gaat. Hij is gewoon echt super oud. Tenminste, 27 of zo oud ben ik. En, Hij ruikt wel nog lekker. Oh nee, je moet er echt niet aan ruiken. Ik doe hem wel af en toe, probeer ik hem heel voorzichtig te wassen. Maar het is niet goed voor zijn neus. Nee, dat blijft. Of zijn oog. Ja. Ja, dit is wel zo'n dingetje dat als mijn huis in de fik zou staan, zou ik hier nog voor terugrennen. Weet je wel? Oh ja. Ja. Oh, niet voor zijn Bas. Nou, ik hoop maar hopen dat hij zelf rent. Maar wel Ik ga belangrijk. Bibi even teruggeven. Ja. Ja. En ik ga hem nu teruggeven aan Je jou. ziet er echt super goor uit strakjes. Als je... Nee, ja, helemaal. Ja, wel serieus. Als je straks het licht aan hebt, dan denk je echt, wat is dat voor goording? En Dat is- zei ik al, dat wil je echt niet vasthouden. En is je oma nog in leven? Ja. En restaureert ze Bibi nog steeds? Nee, maar ik denk dat het wel... dat wel Appekaartje. tijd is, ja. De ruggetje en zijn buikje. Die hebben dus een heel nieuw velletje gekregen van mijn oma. Helemaal mie. 10 jaar geleden. Dat begint nu dus ook al los te laten. Maar dat heeft ze dus toen erop gelijmd. Omdat ik niet wilde dat er in Bibi geprikt werd. Toen was ik echt al wel jonger. Ja. En dat begint nu dus ook helemaal los te laten. Dus de huid eronder. En nu het nieuwe velletje begint los te laten. En hij heeft een sjaaltje gekregen omdat zijn hoofd bijna losliet. Hij heeft een soort touwtjes of zo nog hier. En dat is echt... Het is echt... Maar zou er nu wel in Bibi geprikt mogen worden als het nodig is voor de reparatie? Of? Nee. Weet ik nog niet. Moet er nog even over nadenken. Maar ik heb er wel ook wel eens over na zitten. Ik denk, waarom raak je zo gehecht, weet je wel, aan zo'n goor ding? En Maar heb je dat met meerdere dingen? nee, ik heb er nog eentje, maar die is ietsje... Ja, dat is echt, ik heb er 2. Die heet Bruintje. Die is ook bruin. Nee, deze, die was bruin. Deze is nou grijs, maar die... Maar je hebt verder niet dat je heel snel gehecht aan iets raakt. Nee, ik heb helemaal geen ding met spullen. Ik ben ook En iemand met die heel- mensen? Ja, wel op zich wel. Ik ben wel een mensenmens, maar ik denk dat ik dat vroeger meer had misschien. Omdat ik nu natuurlijk toch dat je wel ietsje bekender wordt, weet je wel. Dan heb je het gevoel dat mensen altijd iets van je willen. Dus daardoor hou ik toch altijd wel veilige afstand of zo. Ja. Maar ik heb wel met mijn vriendinnen van vroeger... die zijn allemaal gewoon echt nog steeds mijn beste vriendinnen van de basisschool. En met mijn familie en zo zijn we ook super hecht. Dus ik ben wel echt... ik ben wel een mensenmens of zo daarin. Ja. Ah, volgens mij is een flesje water omgevallen. Oh, echt? Nee! Oh, nee! Red Bibi, red Bibi. Ja, nou, die kan wel een waswoord gebruiken. Nee, maar... Is het veel? Nee, het valt mee. En ik heb een leren broek aan. Dus dat loopt er vanaf. En Ik Red- voel opeens helemaal kont in mijn koud worden. Ik denk, wat is dit? Moeten we een doekje halen? Of Nee, het was nog maar een klein beetje. Ik had er best wel veel rust gedronken. Als Safe mensen Bibi. ooit aan mij vragen... hoe is je vriendschap met Davina? Nou, dit is het. Dit is het, hè, ja. Eén grote chaos. Je ziet ook echt... oké. Niks, je ziet niks, Nee, toch? oh nee, maar strakjes misschien op de infrarood of wat het ook Oh is. ja, nou, dan zie je het wel. Ja, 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 ja. Dat is een vlek. Nee, maar waar waren we? Dat wou ik zeggen. Dat zullen jullie ook wel merken. Dat je hebt op een gegeven moment natuurlijk zoveel drukte met werk. En ook, nou, Nick, jij dan ook, dat je gewoon... dat er zoveel in de aandacht komt, weet je wel. En dat er zoveel van je gevraagd wordt. Dat het wel lekker is dat je weet dat er mensen op je wachten. Ook op het moment dat je heel even geen contact met ze hebt. Of even, als je heel even geen tijd hebt voor elkaar. Of weet je Dat wel. het geen wedstrijd is hoe vaak je elkaar appt. Nee, dat het gewoon ook als je elkaar bij wijze van spreken een half jaar niet spreekt, of dat het Is gewoon oké. goed is, dat het vertrouwd is. En dat het, natuurlijk moet je investeren en aandacht hebben in vrienden. En dat is logisch, maar het is fijn in de chaos waarin je leeft, helemaal als je inderdaad druk met werk of met alles, dat het ook oké is als je dat je het van elkaar begrijpt, weet je Ja. wel? Ja. En dat het gewoon weer zoals van ouds is op het moment dat je elkaar weer ziet. En dat heb ik gelukkig met mijn vriendinnen. En daar ben ik echt, en met mijn familie ook trouwens. Dus daar ben ik echt mee gezegend. En als je hem dan weer ziet, die meiden, waar gaat het dan over? Gaat het dan vooral over jouw werk? Of Over gaat het dan jongens. gewoon over alles? Ja?
Waar gaat het dan over? Ja, het gaat over... In eerste instantie beginnen we altijd met... Nou, hoe is het op je werk? Weet Wel, je wel? toch? Ja. Ja, oké, Ja, gewoon even een beetje interesse in hetgene waar iedereen zich het meest op dat moment ook mee bezighoudt. Ja. Maar uiteindelijk na een half uurtje dan gaat het echt... nee, dan gaat het echt over van alles en nog wat. Er is echt geen pijl op vast te knopen. Nee. En ik weet niet, ik denk nu ook omdat we allemaal een beetje... Ja, een Nieuwe beetje fase richting de zitten. 30 lopen. Dat we het nu ook wel echt... in ieder geval met 2 van mijn vriendinnen... hebben het ook steeds meer over... Ja, trouwen en kinderen krijgen en dat soort... Tafereelen. Ja, dat soort noodzakelijk wat. Maar dus dat begint nu ook steeds meer een topic te worden. Ik heb dus echt laatst gewoon pas van mijn beste vriendin te horen gekregen dat ze eigenlijk helemaal geen kinderen wil. Toen dacht ik echt, wat is er mis met jou? Jij gaat sowieso kinderen krijgen. Want ik wil diegene zijn die zeg maar net wat te dronken wordt bij de kerst en dan allemaal van die foute verhalen over de moeder gaat vertellen. Weet je wel? Ja. Dus je neemt een kind voor mij, zodat ik dat wel kan. Ja. Nee, jij bent lang samen met Sebas. Ja. Zij stellen die vraag dan ook aan jou. Of je wilt trouwen en kinderen. Zeker. En maar ik ben daar altijd heel duidelijk in geweest. Ik wil heel veel kinderen. Oh, echt? Ja, ik wil echt een groot gezin. Maar dat zeg ik nu. Maar je moet ze natuurlijk ook allemaal... Je moet ze eerst mogen krijgen natuurlijk. Ja. En daarnaast moet je het ook allemaal nog uitpoepen en opvoeden. Ik denk dat ik op een gegeven moment... Je zal me zien dat ik na 2 kinderen denk... Oude vaar. Het is wel goed zo. Ja, ik geloof het wel. Maar ik zou het wel leuk vinden om gewoon echt een hele grote gevulde tafel vol met kinderen. En Sebas? Ja, die ook wel volgens mij. Ja, die komt ook Oh. uit een gezin met 3 kids. Dus die vindt dat ook volgens mij wel leuk, denk ik. Of ik heb het een klein beetje bij hem erin gestopt. Dat kan ook, maar... Ik had dat dus van alles. Ik weet niet of niet, maar ik had het dus echt niet verwacht bij jou. Ik dacht, jij bent zo druk met alles wat je nu aan het opbouwen bent. Nou, ik denk dat ik tegen die tijd, als het eenmaal gaat beginnen, zeg maar, met het gezin... Ja. Dan ga ik ook wel echt minder werken. Maar tegen die tijd, waar moeten we dan aan denken? 4 jaar. Oh, je je bent een heel ja, planning. Oh, lachen. Ja. Ja, ik mag het hopen, hè. Ik bedoel, het kan ook zijn dat het nog 10 jaar duurt. Maar Ja, nee, snap. Maar ik bedoel, ik zou... Want ik ben nu 27. Ja. Ik heb nog... Het klinkt echt super zakelijk, maar... Yeah, love ik it. heb nog een aantal contracten, zeg maar, met verschillende partijen. En die lopen toevallig allemaal nog 4 jaar. ja, Dus ik zou dat wel... Dan heb ik zoiets van... En dan ben ik 31, dan denk ik, dan wil ik ook wel een beetje... Als ik een groot gezin wil, moet ik ook wel een beetje doorkakken, hoor. ja. Letterlijk. En stel jij, ik weet dat een grote droom van jou is Amerika en gewoon world dominant. En stel jij breekt op je 30ste door in Amerika. Nee, dan is het natuurlijk echt een ander verhaal. Kijk, ik zeg nu gewoon, kijk, als het nog 4 jaar doorgaat zoals het nu gaat, dan heb ik over 4 jaar gewoon zoiets van, oké, ik wil gewoon ietsje minder Ja. de artiest zijn die Ja. elke avond bij een late night show of ergens bij een andere show weer staat. Of Ja. weet je wel, en 's ochtends vroeg weer bij de radio. Dan wil ik dat gewoon echt minder gaan doen. Ja. En me veel meer focussen op inderdaad op genieten van het moeder zijn. Maar ik moet ook wel zeggen dat inderdaad als het gek loopt... en ik op mijn 30ste opeens een gekke Europa-tour of zo moet doen... weet je wel, ja, dan moet je toch je plannen weer een beetje bijschaven. En dan wordt het misschien nog later. Dus het ligt gewoon echt helemaal aan de situatie. Als er dan toevallig net iets in het vat zit... wat gewoon echt te mooi is om op te geven op dat moment... wat niet kan met kids, weet je wel... dan ga je het plan weer bijschaven. Is het omdat je wat je nu doet ook misschien een beetje te saai vindt of te veel van hetzelfde vindt? Ik vind het wel leuk om uitdaging te hebben en om steeds iets nieuws te ontdekken, nieuwe mensen te leren kennen en mezelf opnieuw te moeten bewijzen. En ja, op een gegeven moment, ik heb 2 jaar geleden heb ik zo'n bizar jaar gehad met Eurovisie en Ja. met Formule 1 en dan 2 keer Ahoy gedaan. En je hebt dan zoveel bizarre dingen achter elkaar gedaan, Ja. dat je op een gegeven moment gewoon daarna denkt, je wil die high blijven houden, weet je wel. Je wil gewoon, tenminste, dat heb ik. Ik wil gewoon constant weer denken, zo, dat heb ik weer gedaan. Of zo, hier heb ik echt hard voor moeten werken. Of zo, hier heb ik, weet je wel, echt trots op jezelf willen zijn. En daar echt resultaat ook in zien. Nou, we zullen meteen maar even de roze olifant bij de slurf pakken. Je zei het zelf al, Eurovision. Oh, Word ja. jij niet doodmoe dat je elke dag overal moet horen dat je mee moet doen? Nee, eigenlijk niet. Ik vind het ook wel een eer dat mensen daar elke dag mee over beginnen. Maar letterlijk elke dag. Echt wel elke dag. De zin gaat dat het in 2 delen. Deel 1 is, je moet meedoen. En deel 2 is, want dan winnen we. Oh ja. Legt dat een bepaalde druk bij je? Nee, ik denk niet dat als ik mee zou doen dat ik per se zou winnen. Laat ik het zo zeggen, ik denk dat het moet beginnen bij het liedje. In mijn optiek denk ik dat het
heel groot nummer moet zijn. Met Bombastisch. heel veel emotie. Bombastisch mag, maar... Als ik het zou doen, hè. Ik bedoel, ik kan me voorstellen iemand anders het doet... dat het inderdaad dat kan zijn. Maar ja, het zal niet mijn ding zijn. Oh, je deed wel goed eigenlijk. Werken, ja? Weet je? dat ook zou kunnen werken. Maar vanuit mij denk ik dat het een heel groot... Loreen-achtige song moet zijn. Oh ja, heerlijk. En die heb ik nog niet. Dus zodra ik nog niet een song heb waarvan ik denk... nou, hier kan ik het Eurovisie mee aan... dan is het sowieso... ga ik het sowieso niet doen. Want ik vind dat je moet beginnen met muziek. Ja. En daarna, Dus dit jaar doe je niet mee? Nee, dit jaar doe ik niet Ik stel mee. toch de vraag, sorry. Nee, dat mag. Tenminste, ik weet niet of ze al bezig zijn met de voordingen, maar... Ik mag hopen van wel. Ja, je kan ook ervoor gaan zitten. Je kan zeggen, ja, ik heb het nummer nog niet. Maar ja, zo heb je ook niet een nieuw album voordat het uitkomt. Soms moet je ook je gewoon zelf opsluiten en eraan gaan werken. Nee, dat is ook wel zo. Daar heb je ook echt gelijk in, hoor. Maar heb ik nog niet gedaan. Nee, maar dat is goed. Dat mag ook. Nee. Nou ja, ik zit er ook wel in dat ik denk... probeer een beetje mezelf af te leren... dat ik heel erg ergens voor schrijf. Oh ja. Ik heb voor Formule 1 natuurlijk moest het een race nummer zijn. En voor Eurovisie Interval Act moest het dan een nummer zijn over water. En ik vond dat heel interessant. Maar daardoor heb ik soms ook wel een beetje het gevoel dat het dan... Ik vond het ook wel leuk om met een thema te schrijven. Ik wil gewoon graag mijn album nu maken. En ik wil gewoon lekker mijn hoofdstuk maken. En een soort plaatje. Dat het gewoon één mooi hoofdstuk is. En ja, later komt dan het Eurovisie wel. En ik denk daarnaast ook met... Eurovisie, het is natuurlijk echt een supermooi platform voor muzikanten en artiesten. Maar daarnaast, laat ik zo zeggen, je hebt heel veel te winnen, maar je hebt ook heel veel te verliezen. Ja. Want op het moment dat je kan Eurovisie mee zou doen en ik zou hoeveel doen er mee? 12? Ja. Nee, 42. 42, maar zou je zeggen, ik zou nummer 41 worden. Hè? Ja. Ik denk dat het key ingrediënt wat je moet hebben is dat je gewoon tering goed kan zingen en kan schrijven. En dat kan jij. Dus, maar goed, dat mag je nog steeds je eigen tempo voor bepalen. Ja, ik denk dat het ook is. Maar wel binnen nu en 3 jaar. Ja. 4. Dat alweer. Oh ja, 4. Het is wel grappig, want jullie hebben datzelfde jaar dus met elkaar gedeeld. Want het was het jaar dat jij met het water in een hooi stond. Met het water in een hooi stond Nicky te presenteren. Ja, dat was zo leuk. Voor jou ook een jaar van highs, zeg maar. Nou, ik voel wel heel erg wat Davina zegt. Dat... ja, op een gegeven moment denk je... oh ja, nou, dit was dus de top. Ja. Dan gaan we nooit meer komen. Ja, helaas. Ja. Dat heb ik ook wel. En bijvoorbeeld voor mij, na Eurovision belde iedereen vanuit Hilversum en Amsterdam om iets met ons te doen. We hebben bij John op het kantoor gezeten. We hebben bij Peter in de tuin gezeten. We zaten bij die, we zaten bij dat. Nou, ze hadden allemaal de grootste verhalen. Maar het begon altijd bij vraag 1. En dat was... Wat wil je doen? Ja. Roep maar, we gaan het maken samen. Ja. En het kutte is gewoon... Ik kon niks roepen. Want ik dacht, maar eigenlijk wat ik al die jaren wilde doen... dat heb ik nu gedaan. Ja. Dus het was voor mij een beetje... net zoals na Adele. Ja. Oh ik moet weer even een nieuw doel zoeken. En dat klinkt heel kut om te zeggen... Maar bijvoorbeeld, nou, ik denk, dat gooi ik wel gewoon in het open. Ik werd gevraagd om de Voice Kids te presenteren. Ja. Cute, maar niet voor mij. En Gaan we die andere titel ook noemen? Want dat wordt gevoelig in dit gezelschap. Dat is wel ook weer een leuke link. Hadden we toch bijna samengewerkt. Als we hadden we toch weer bijna samengewerkt. Avastars. Oh ja. Al had je, als ik naar het programma kijk, was dat wel op je lijf geschreven in principe. Vind je? Ja, nee, je moet. Ja, maar omdat het natuurlijk dan zo futuristisch is en zo, weet je wel. Virtueel, ja. Vonden wij ook wel. Nou, het was niet een... Ik snap wel dat ze jou, zeg maar, daar zouden willen hebben. Ja. Dat snap ik. Snap ik ook. Maar ik kan me ook voorstellen, want vind je het leuk om televisie te maken? Ik vind televisie heel erg leuk, maar ik zou denk ik heel ongelukkig zijn als het mijn hele baan is. Ja. Als je mij 300 dagen van het jaar in Hilversum in de studio zet, zou ik dat 100 dagen heel erg leuk vinden, denk ik. Maar daarna zou ik ook wel net zoals jij denken, en nu? En ik vind overkill gebeurt heel snel. Ja. Want voordat je het weet, zit je weer elke maandag en vrijdag op televisie en het hele land kotst je weer uit. Ja, maar hoe ga jij daarmee om? Met die overkill? Nou ja, ik probeer mezelf wel... en dat klinkt echt super over nagedacht... maar ik probeer mezelf wel echt te profileren als een artiest. Ja. En niet per se als een influencer. En niks tegen influencers... maar als je eenmaal... Ik heb het gevoel als ik mezelf eenmaal ga profileren als influencer... dat ik ook de essentie met muziek verlies... en dat ik dus ook niet meer genoeg tijd straks heb om muziek te maken. Snap je? Ja, het klinkt een beetje gek, maar... Nou, ik vind het sowieso bijzonder, want
als ik... Kijk, ik ken jou omdat we vrienden zijn. Ja. Maar als ik een beetje uitzoom... We weten vrij weinig over jou. Maar dat zegt dus iedereen. Maar ik ben echt best wel op zich best wel gewoon open. Ik zei alles zeggen. Maar ben Ja. je baby's over 4 jaar? Weet je wat ik Ja. bedoel? Ja, maar dat ik- weten de mensen niet. Ja, maar Maar ook weet misschien je- dat je minder die interview setting opzoekt dan zelf. Nou, Ja. dat ook. Ja. Maar ik denk dat het ook gewoon komt omdat er gewoon niet zo heel veel interessants verder is. Nou. Ja, maar serieus. Ik heb verder gewoon best wel een boring leven of zo. Ik ben gewoon... Huismus. Ja, huismus. Die jongens waar ik mee produceer zijn altijd bij ons. En dan maak ik eten en ik schrijf liedjes. En ik ga eigenlijk niet heel veel meer uit. Want ik heb er gewoon vaak in het weekend moet ik spelen of zo. En dan speel ik en dan ga ik lekker naar huis. En dan lig ik in mijn bed. En dan sta ik de volgende ochtend weer op. En dan ga ik sporten. En dan... Ja, ik heb al 6,5 jaar dezelfde vent. Er is gewoon geen juice of zo. Ja, Nee. ik ben gewoon heel saai. Dus iedereen zegt ook wel eens van... Ja, weet je, we weten te weinig. Dan denk ik, ja... Maar dat komt omdat er ook niet zo heel veel te vertellen is. Nee. Maar wij hebben echt hele inhoudelijke vragen voorbereid, zodat we jou nog beter leren kennen. Bring it on. En dat is een brugje naar Twilight Delight. Twilight Delights. In de Twilight Delight willen we graag van jou weten... wat jouw guilty pleasure is voor het slapen gaan. Wat doe jij nou altijd nog even lekker voordat je denkt... Zo, nou kan ik echt mijn ogen dicht houden. Ja. Boek lezen, Eigenlijk puzzelen. gewoon een hele gore vraag. Nee. Jij maakt het zo voor. goor als je het zelf wil voor maken. het slapen gaan. Nou, Nee, maar is het lezen, puzzelen, whatever? super boring dus weer. Ik ben dus echt diehard, zeg maar, de luisterboeken van Harry Potter aan het luisteren. Ah. Ja, dit is helemaal niet juice. Nee, maar het gaat niet om juice. Maar Maar... deze ook... Maar ik luister dan gewoon een soort van Harry Potter op in het Engels. Oké. Wel, want dat vind ik dan... Ja, die stem van Philosopher's die Stone. man... Verluste De versteun. Philosopher's Stone, ja. Nee, die stem van die man, die is echt heel erg hypnotiserend. Ja. En dan leg ik dat gewoon neer. En vaak wordt Sebas een beetje grimmig, want die heeft echt helemaal niks met Harry Potter. En dan zet ik het super zacht, op het allerzacht standje. En dan leg ik het tegen mijn oren aan en dan ga ik gewoon in slaap vallen. En ik doe dan via Storytel, dus dat valt dan zeg maar na 1,5 uur of zo uit. En dan begin ik de dag daarna, spoel ik hem 1,5 uur terug. En dan begin ik gewoon precies weer waar ik was. Ik ben Hoe lang serieus... doe je nu al over deze Nou, reeks? ik ben nu met boek 5 bezig. En ik denk dat ik serieus... En ik ben niet aan het overdrijven, al een jaar bezig met boek 5. Ik ben op hoofdstuk 23. Maar het echt de hele tijd, dan denk ik namelijk... Dit heb ik nog niet gehoord. En dan ben ik 2 hoofdstukken verder en denk ik... Dit heb ik wel gehoord. En dan ben ik gewoon helemaal confused. Wij willen onze sponsor van deze week, Anastasia Beverly Hills, opnieuw bedanken. We organiseren een geweldige giveaway-actie met hun ter waarde van €1000. Een fantastisch pakket met make-up plus €500 cash. Money. Ja, in dat pakket zitten mega veel producten van Anastasia Beverly Hills. Super fijn merk waar we best wel vaak mee samenwerken. Er zit ook iets van een brow freeze in. Ja, dat is dus een soort gel voor je wenkbrauwen. En wat nu heel erg in is dat die wenkbrauwen omhoog worden geborsteld. Ja. Als je dit er dus in doet, blijft het de hele dag zo zitten. Ah. Ja, laminated brows noemen ze dat. Meid, krijg je er dorst van? Ja, nou, en ik kon dat nooit, maar ik heb nu wel haar door Anastasia Beverly Hills, dus ik kan het ook. Toppie. We hebben een foto van het pakket op onze Instagram gezet. Om mee te doen, reageer en tag een vriend onder deze foto die jouw make-up maatje is. En volg het Instagram van ons, uiteraard, plus de pagina van Anastasia Beverly Hills. Na 8 afleveringen te hebben uitgezonden, kiezen wij samen live op Instagram een winnaar. Je noemde net dat je niet per se heel erg veel nieuwe vrienden maakt. Omdat je altijd denkt dat ze iets van je willen hebben. Klinkt heel zielig. Nee, schat, maar ik ben Heel precies realistisch. hetzelfde. Ja, sorry. Ja. Ja. Kan je daar eens een voorbeeld in geven in wat er misschien ooit is gebeurd? Of hoe snel prik je daar doorheen? Nee, het is niet per se iets gebeurd, denk ik. Daarnaast heb ik ook gewoon heel weinig tijd om nu te gaan investeren in een nieuwe vriendschap. Ten tweede heb ik altijd het gevoel dat soort dingen een beetje organisch moeten komen of zo. Ja. Weet je wel, als ik nu kijk naar hoe mijn vriendschappen zijn ontstaan, was het altijd gewoon een klik geweest. En daardoor vind je het leuk om iemand meer te zien. Of nu met jou ook, Nick. Weet je, we hadden op een gegeven moment gewoon een klik. En dan vind ik het leuk om langs te komen. En dan gaat dat gewoon organisch. Maar daar moet je ook gewoon echt tijd voor investeren. Helemaal in een nieuwe vriendschap. Ik zou het nu ook wel lastiger vinden om een nieuwe vriendschap te creëren met iemand die geen idee heeft hoe het... Ja. Oh, dit klinkt super. Nee, hoe het wereldje kut, maar- werkt. Ja, wereldje werkt. En hoe het is om bekend te zijn. Inderdaad, door de Albert Heijn lopen en dat soort dingen. Dat is één ding. Ja. Ja. Maar het is natuurlijk gewoon dat je... zo voel ik het tenminste. En alsjeblieft, interrupt me als jij iets anders voelt, Nick. Maar gewoon het gevoel dat je constant
op eierschalen moet lopen. Omdat je weet dat als je bij wijze van spreken 1 ding Niet goed gaat. verkeerd zegt of verkeerd opgevat wordt, dat je gelijk zo groot met je toeter overal staat. Ik weet nog dat ik dat 1 keer een dingetje had gehad met de Formule 1 toen dat ging over of we nou wel of niet betaald kregen en andere artiesten wel. ja. En niet. Ja. Toen kreeg ik echt... En verder heb ik echt alleen maar... Tenminste, heel veel liefde gehad, hoor. Dus ik vind echt niet dat ik degene ben die er heel veel over mag klagen. Maar toen kwam daar zo'n soort bak stront, zeg maar, los. En toen ging ik daar naar de supermarkt. Ja. En ik had echt het gevoel dat iedereen naar me keek en me aan het judgen was. Weet je wel, over iets wat helemaal toen de tijd ook weer niet zo groot was. Ik maakte het heel groot in mijn hoofd. Dat lijkt me, zeg maar, het allerergste is om gewoon nationaal aan de schandpaal genageld te worden. Ja. En dan wil je gewoon naar het buitenland. En dat zit ik gewoon niet zitten. Want ik vind het ook wel lekker om in Nederland te blijven wonen. In alle eerlijkheid. Dat lijkt me echt het allerergste. Ik heb het gevoel dat je heel strategisch bezig bent. Ik vind het altijd een beetje een soort van ouder klassiek platenmaatschappijmodel. Weet je, we hebben Nederland, dan gaan we naar Duitsland, dan gaan we dit doen, dan gaan we dat doen. Maar daar zit er natuurlijk ook heel bewust bij optredens bij op de Duitse tv en dat soort dingen. Ja. Dat je op een gegeven moment misschien in een omgeving staat dat je denkt, nou, is dit het? Maar ja, het heeft wel veel bereik en je moet het ook maar doen. Dus, Nou, ik denk dat het vooral doen is. ja. Weet je wel, je kan op een gegeven moment... vorig jaar had ik Reeperbaan gedaan. De Reeperbaan is zeg maar een soort scoutfestival voor allemaal artiesten. En er komen allemaal mensen uit de industrie naartoe en bla bla. Dus we hadden last minute hadden we een spot gekregen op de Reeperbaan. Letterlijk gewoon voor een bus. Tussen de hoddelkraam en de braadworst, of wat het ook is. Stond ik daar gewoon op de straat en met 1 speakertje en een piano. En ja, je moet dat doe je gewoon. Er moet maar net even daar zo met een braadworst in zijn hand de juiste persoon staan. Staat te kijken en Weet te je denken wel? van, hé, die meid Ja. zie ik zitten verder. Ja, en natuurlijk misschien is het wel... De kans is ook heel groot dat het niet zo is. Maar ik heb soms het gevoel dat dingen gewoon gebeuren om een reden. En als ik nu kijk naar de loopbaan, zeg maar, die ik gehad heb in Nederland, is het ook een soort domino-effect geweest. Dat als er 1 schakeltje... Zeg maar, het is een soort ketting. Als er 1 schakeltje uitgehaald was, dan had het heel ik anders hier nu gelopen. niet gezeten, bij wijze van spreken. Dus... En dat begon echt bij de allerkleinste dingetjes, als in dat ik What About Us toch deed als cover, omdat Sebas graag wilde. Ik vond het helemaal niks. Ik wilde die cover helemaal niet doen. En Sebas zei, doe nou maar, want het past echt goed bij jou. En ik dacht, oké, ik ga die doen. Weet je wel? En nou zingt ze welk weekend. Ja, nou kom ik er niet meer vanaf. Nee, nu vind ik vind het een prachtig nummer ondertussen, hoor. En ik snap het nu ook wel, maar ik was toen nog een beetje in mijn rebelse fase. Ja. Maar weet je wat, het zijn gewoon die kleine dingetjes die je gewoon moet doen. Je hebt ook auditie gaan voor Idols toen. Daar kom ik... Ja? Ik zie dit helemaal niet gebeuren. Dus ik denk, wat gebeurt Ik hier? vind dit gewoon heel leuk, omdat jij dit een hele spannende vraag vindt. Ja. Dus ik jou een beetje gaat... Nee, maar ik vind het niet spannend. Maar je hebt een lange loopbaan gehad. Je hebt veel dingen gedaan. Maar in het Idols-traject ben je volgens mij niet zo heel ver gekomen. Nee. Maar jouw carrière is alles wat een Idols-kandidaat ooit zou willen wensen. En ik ben groot fan van Jennifer Hudson. Oh my gosh, ja. Ik weet niet of jij daar ook fan van bent, maar I love her. En zij is een prime voorbeeld die ook in haar Idols-periode misschien wel het deksel op de neus kreeg te vroeg. Jouw Idols-avontuur, heeft jij dat gemotiveerd om daarna dubbel zo hard te gaan? Of heeft dat helemaal geen invloed gehad? Nee, dat heeft niet echt invloed gehad, denk ik. Nee. Nou, laat ik het zo zeggen. Toen ik aan Idols meedeed, toen had ik niet echt wat te verliezen. Hoe oud was je toen? 19. Oh, baby. Ja. En ik had toen was ik gestopt met 2 opleidingen en ik realiseerde me ook gewoon dat studeren echt niks voor mij was. En toen en ik wilde altijd wel iets met zingen doen, maar ik wist inderdaad gewoon niet zo goed waar ik moest beginnen. En toen kwam Idols na 10 jaar terug. En toen dacht ik, nou, dat is een programma dat in ieder geval een beetje spraakmakend gaat worden of zo. In plaats van dat ik weer met het 6e seizoen van The Voice of Holland mee ging doen. Ja. In alle eerlijkheid, klinkt misschien heel hard, maar dat is op een gegeven moment, dan is dat gewoon uitgemold. Direct eruit, ja. Dan kan je het winnen, maar dan maakt het ook niet meer uit. Nee. Ja, ik was toen ik tiener was en ook daar later was ik wel echt, zoals ik net zei, best wel in mijn rebelse fase. Ja. En het interesseerde me ook eigenlijk allemaal niet zo heel veel of zo. Ik was allemaal gewoon een beetje van, ik moet wel wat gaan doen. En toen deed ik dus een Idols mee. Ik zat er gewoon niet zo heel erg serieus in. En ik ben toen al vrij snel, omdat ik een duet kreeg met een nummer van Enrique Iglesias. Als er echt iets is wat niet op mijn lijf geschreven is, Enrique Iglesias. Welk nummer was dat dan? Can I have this kiss forever? Oh ja. Maar ik kende dit dus ook helemaal niet. Nee, ik kende dit dus ook. Forever.
Ja, ik weet nog wel dat we op een gegeven moment toen we gingen dus naar Bali, want zaten bij de laatste 20. Ja. En dan ging je naar Bali. En ik en Johnny waren echt, ik kreeg op het vliegveld, zeg maar op Schiphol, kreeg ik te horen dat ik Enrique Iglesias moest gaan zingen met Johnny. En dan was het dus de bedoeling dat je in het vliegtuig naar Bali, dat je dat zou voorbereiden. Oh. Nou, hoe dan? Airconditioning van hier tot Tokio klonk natuurlijk als een geit. Dus het is helemaal uitgedroogd, die stembanden. Daarnaast was ook trouwens een leuke side story. Toen moesten we dus een tussenstop op Singapore doen met dat hele vliegtuig. En er was een soort wervelwind waardoor dat vliegtuig letterlijk 3 rondjes moest vliegen. Heel dat vliegtuig kotsen. Dus echt serieus, hè? Ik heb nog nooit zoiets goors meegemaakt. Ja, kotsen is ook echt slecht voor je stembanden. Dus iedereen kwam daar echt aan op Bali. Helemaal hoors en helemaal... Hoe heb jij niet gewonnen? Ja. Nou ja, ik was ook gewoon echt wel een beetje... Nou, in ieder geval. En toen was ik helemaal vriendjes en met Johnny. En toen kwam de camera eraan en waar iedereen echt helemaal aan het repeteren was, waren wij echt MTV Cribs aan het nadoen daar zo op tv. Dus, en ik dacht ook al, dit wordt het gewoon niet. Nee. Maar in ieder geval, ik nam het ook helemaal niet serieus. Toen moesten we als allereerste 's middags moesten we dat gaan doen. Moesten we ons liedje voordragen. Maar ik dacht, we gaan er toch uit, want dit wordt echt een drama. Ik kan de hele tekst niet herinneren. En ik have this kid forever. Dat was echt zo. En ik dacht echt, wat ben ik hier aan het doen? Dat was gewoon Eruit. drama. Maar het voordeel was dus... Idols was wel een beetje boos na afloop bij ons, volgens mij. Maar wij waren toen gelijk als allereerste afgevallen. Dus het was gewoon gelijk, ga je koffers maar pakken. En dan kan je de toko vertrekken. Maar dan bleef je dus nog in Bali. Want ze hadden natuurlijk 1 heenvlucht en 1 terugvlucht voor iedereen geboekt. Ja. Maar dan ging je naar een ander resort. Maar voordat je dat ging, moest eerst al die songs opgenomen worden. Dat liep uit. Dus ik was dus met Johnny... Daarna was ik in de cocktailbar gaan zitten. Die net, zeg maar... Waar iedereen die de song had gedaan... die kwam daar dus uitlopen. En die zaten in een poolbar, was dat. Een poolbar. Ja. En die kwamen daar dus langslopen. En dan zeiden we van, nou, en door of niet door, weet je. Maar wij waren al afgevallen. Dus wij zaten daar gewoon echt... gezellig te pimpelen. te klappen. En alles, en dat was echt heel erg. Want ik zei op een gegeven moment... gewoon elk drankje dat er kwam was... put it on the Idols bill. En iedereen kwam aankakken. Put it on the Idols bill. Nam een cocktail en ik zei het tegen die barman... put it on the Idols bill. En Henry, ik weet nog, Henry heette die barman. En die ging op een gegeven moment ook met ons meedoen. En ik denk, nou, ik was echt als een aardappel. En toen was op een gegeven moment, want je stapte dus uit die bar. Maar die bar, zeg maar, die pool is kouder. Kouder, ja. Kouder. Ik kwam dus naar Amsterdam, zei het. Ja. Dat water is kouder dan de temperatuur daar. Want het was daar echt 36 graden of 39 graden luchtvochtigheid, 90%, weet je wel. Die stap op een gegeven moment dat zwembad uit. En daar stap je dus de warmte in, weet je wel. Net als dat je ergens... Nou, toen ging me even een partijtje echt slecht. Ik dacht, dit gaat helemaal niet goed. Over slecht gaan gesproken. Oh, sorry. We hebben nog een pilaar. We hebben nog een punt. Kut. Nee, dat heet namelijk The Darkest Hour. The Darkest Hour. The Darkest Hour is een ander segment. En daar proberen we eigenlijk stil te staan bij het moment in jouw leven... wat eigenlijk het donkerste uur was voor jou. Nou, leuk. Dat je hem ook zo vanaf die naar die brengt. Nee, ja. En, ik ken ons. Ja, 3 jaar gelijk. Ja, dat is wel mijn donkerste uur. Ja, ik weet niet of ik per se het in 1 uur of zo kan zeggen. Want ik heb niet gelukkig, en ik klop dit af op iets wat niet fout is, maar ik heb gelukkig geen trauma's of zo meegemaakt. Ja, saai, hè? Echt super saai. Nee, maar ik weet wel dat ik in de periode van... toen ik My Own World schreef... en ook dat ik wel echt... vond ik wel pittig, hoor. Toen had ik wel echt even een tijd dat ik echt... weet je, dan werd je opeens, zeg maar, bekend... en de wereld ingeslingerd. En ik had het gevoel dat niemand me begreep. En dat ik had opeens ook helemaal 0 tijd meer... om mijn vriendinnen en iedereen te zien. En... Weet je, op dat moment lijkt het ook inderdaad alsof Davina Michel zijn het allerbelangrijkste was wat er was. Want je moest aan een carrière bouwen en je moest dat bewijzen. En, weet je wel. Ik moest op dat moment zoveel opofferingen doen, weet je wel. Dat je op een gegeven moment... was mijn beste vriendin jarig. Maar dan kreeg ik tegelijkertijd een aanvraag random van een show ergens... die ik dan van tevoren al zou moeten doen. En dan moet je dus een keuze gaan maken van... oké, ga ik naar de verjaardag van mijn beste vriendin... of ga ik die show doen waar heel mijn crew dan mee moet... en die eigenlijk best wel belangrijk is... omdat ik net een nieuwe single uit heb... of die moet ik dan promoten, of ik moet, weet je wel. En dan moet je dus die afweging op een gegeven moment gaan maken. Ja. En ik vond op dat moment het enorm belangrijk... om te bouwen aan mijn carrière... en koos dus wel voor
die show doen en niet voor de verjaardag van beste vriendin. En aan de ene kant denk ik zou die keuze nu dus nog steeds zo maken. Ja. Omdat ik weet dat nodig was. Om die opoffering te doen was nodig. Maar of dat toen de tijd echt begrepen werd. Ik denk dat er wel begrip voor was. Maar ik denk dat het niet altijd begrepen werd. Omdat dat natuurlijk zo snel ook opeens ging. Ja. Weet je wel, Gekke Missie was altijd overal. En die sprong midden in de nacht, kwam ik er mijn bed uit om lekker te gaan feesten met mijn vriendinnen. Al, weet je wel, lag ik al in bed. Dan ging ik gewoon, als ze me belden. Totdat je opeens in een situatie kwam waar... Dat is ook opgroeien hoor. Dat is ook gewoon een volwassen baan hebben, zeg maar. Maar totdat je opeens dat soort keuzes moet maken. Dat de carrière opeens voorgaat, weet je wel. En die switch was echt... Pittig. Op de een op de andere dag voelde het zo. Ja. Dus dat was wel pittig. En dat vond ik ook een hele moeilijke tijd. Maar ik heb nu wel zoiets van... Ik ga nu gewoon naar die verjaardag. Ja? Ja, die fase zit... Maar dat komt omdat ik die keuzes nu ook kan maken. Omdat ik toen de tijd zo... Aan het bouwen was en nu kan je meer kiezen. Precies. En nu heb ik zoiets van... Nou, weet je wel... Het hoeft niet allemaal meer. En ben je heel erg bezig met hoe goed je nummers het doen? Niet meer. Nee, wel geweest. En dat is omdat ze het nooit goed genoeg doen. Voor jou niet. Echt altijd. En voor mij niet, inderdaad. Ja. Ik heb echt serieus... Ik kan, als ik een song uitbreng en ik kijk naar de streaming... en doet het fucking goed, bij wijze van spreken... ga je nog steeds naar kijken en dan denk je... Ja, waarom het kan nog, weet je wel? Dus het is nooit goed genoeg. Dus ik ben er ook mee gestopt dat ik denk... ik ga gewoon lekker mijn liedjes maken, lekker schrijven... en ik zie het wel. Ik heb nu dan Dating the Devil uit. Ik heb letterlijk geen idee hoeveel streams die heeft. Geen idee. Ik heb niet eens gekeken. Ik wil het ook niet weten, want ik ben gewoon trots op die song. Ja, ik ben er gewoon trots op. Dus laat ik dan een soort van... afhangen of het een succes is of niet door de aantallen. Of hoe hoog, of die überhaupt in de top 40 komt trouwens. Maar als er mensen zijn die het leuk vinden, dat vind ik dan leuk. Maar als het dan, ik weet niet. Dus ik let er gewoon echt minder op. Maar jij, Nick, om wel even de vraag terug te stellen. Ik weet dat jij heel erg altijd bezig bent geweest met aantallen en cijfers en views. En daar ook heel erg mee kon zitten, toch? Ja. Nog Volgende steeds. vraag. Nee. Ja. Nee, Ja. Ik kan er... Ja. Maar ook omdat het mijn werk is. Dus ja, ik ben er dan altijd wel... ik ben daar wel mee bezig, ja. Ik kan er ook echt wel zuur van zijn als iets niet loopt. Psst, even een berichtje tussendoor. Naast deze podcast hebben wij ook een cosmetica-merk. Nimya by Nikki Tutorials. Dat ben ik. Skincare en make-up producten voor beginners of gevorderden. En het merk is genderless, dus ook voor de mannen onder ons. Regelmatig hebben we ook mooie acties met bundels... waar je ook heel veel voordeel in kan vinden. Kijk op www.nimya.com. NIMYA.com. Lingo! En je bent aan een nieuw album aan het schrijven. Ja, Er komt ook een nieuwe clubtour aan. ja. Die is nu in de verkoop, denk ik. Ja, klopt. Die is... Noem even waar kunnen we die clubtour informatie vinden zo? Op www.davinamichel.com. Dat zal niet te vergeten zijn. Daar staat gewoon alles. Ja. En een nieuw Ja. album, wanneer is die af voor de ongeduldige fans? Ik mag hopen dat ik hem uit kan brengen in het voorjaar 2024. Dus aankomend voorjaar. Oké, en hoeveel van die liedjes heb je nu al af? 9. Nou, Oh, niet echt? af, maar wel 9 nummers waarvan ik vrij zeker ben dat ze op het album komen. Maar En zijn er ik van die 9 al singles gereleased? Zeg maar, staan er nummers op die je nu hebt gereleased die dan op dat album Nou, komen? ik zou het wel leuk vinden om Heartbeat erop te hebben. Oh ja. Dat Ja. zou ik wel heel tof vinden. Ook omdat dat heel veel deuren ook heeft geopend in Duitsland. Dus daar ben ik wel echt trots op. Ja. Maar verder, ik zeg nu, er zijn er 9 waarvan ik denk... die zou ik echt op het album willen. Ja. Maar ik wil er eigenlijk 30 schrijven waarvan ik denk... weet je wel, dit Allemaal zou voor het album. kunnen. En dan Kill Your Darlings. En dan gewoon kijken wat past en wat puzzelt goed in elkaar. Ja. En dan, want dan weet je echt dat je niet, zeg maar... ik zou het vervelend vinden als ik een album met weet ik veel, 15 songs heb... en dat ik stop bij 15 met schrijven. Ja. Want dan heb je dus niet het beste, denk ik. Jij zei net, casual tussendoor... ja, ik heb gelukkig geen trauma's in mijn leven... wat heel fijn is. En dat moet Ja. je ook vooral zo houden. Maar waar schrijf je dan over? Ja. En word je niet verveeld Ja. op een gegeven moment... dat je denkt, ik heb al alles geschreven... moet ik weer een liedje over de liefde schrijven? Enorm. Nou, ik kwam er dus gisteren met Sebas achter... dat ik dus nog geen liefdesliedje heb geschreven. Niet? Ja, nee. Ik vind dat... Ik ben ook helemaal niet zo. Maar ik wil dat wel gaan doen. Ik kan even niet zeggen wat de reden was daarvoor... maar ik kwam erachter, want ze hadden ergens een liefdesliedje voor nodig voor mij... En toen dacht ik heb helemaal geen liefdesliedje. En ook nu bij die 9 die ik net noem... Nog niet? Er zit ook geen nummer volgens mij in die
lobby-dobby is. Dus... Maar zegt dat dan iets over Sebas? Ja. Hoe bitter ik ben. Nee, ja, ik weet niet. Ja, maar ja, ik vind een goede love song schrijven vind ik echt moeilijk. Want de grens, zeg maar, tussen zoetsappig en tussen mooi... vind ik heel dun. Kijk, als je nou inderdaad een All of Me hebt, weet je wel... of een Perfect van Ed Sheeran. Dat zijn van die songs die raken dan net de juiste snaar... zonder dat ze Ricky Iglesias worden. Ja. Zo. En wat heb jij gezongen? Gaga op jouw bruiloft gezongen, toch? Volgens mij. Always Remember. Oh ja, maar dat is ook zo een. Zo mooi. Zo mooi. Ja, echt prachtig. Maar niet zoetsappig. Nee, maar ik zou het wel interessant vinden om dan jouw perspectief op liefde te horen. Want het hoeft niet zoetsappig te zijn. Maar je hebt al wel 6,5 jaar of 6+ jaar een relatie. Dus je ervaart wel liefde. Je weet wel wat liefde is. Dus als je het op jouw manier omschrijft, is het misschien best wel interessant. Ik moet hier nu echt aan denken. Ik heb laatst, toen had ik dus ook zoiets van, oké, ik wil een liefdesliedje maken. En toen had ik dus het idee. Die heb ik trouwens ook geschreven. Allemaal verschillende redenen. Ja. Dingen die je een soort van heel kut aan iemand vindt. Maar waardoor je dus... wat je dus allemaal zeg maar vergeet... omdat je toch zo gek bent op diegene. Ja, maar dat is dan weer mijn manier om te zeggen. Ja, dat is toch leuk? Love it. Want ik denk dat er heel veel mensen zoals jou zijn... die dat misschien ook zo ervaren. En ook geen Enrique Iglesias leuk vinden. Nee, dat snap ik wel. Nee, grapje. Sorry, Enrique. Work in progress. Dus er komen nog wat meer liedjes. Maar als er een liefdesliedje op het nieuwe album staat... Ja, dan hoor je mij dus... alleen maar Sebas gewoon uitschrijven de hele tijd. En dan, maar ik hou wel van je. A dark debate. En de stelling is... mobiele telefoontjes bij een concert zijn kut. Oh, wat een goede stelling. Ik sta daar echt... super, als ik als eerst mag trouwens. Dit is jou. Ik treed niet op. Nee, dit is jou. Laat ik het zo zeggen. Het heeft echt twee kanten. Ja. Als ik zelf naar een concert ga, dan ben ik over het algemeen niet aan het filmen. En dat is omdat ik weet dat ik het toch niet terugkijk. Nee. Dus ik ben dan gewoon aan het genieten van het moment en gewoon omheen aan het kijken. En heel soms dan doe ik inderdaad even een fotootje schieten om op social media te laten zien hoe cool ik ben. Maar ik bedoel verder niet. En ik kan het dus ook storend vinden als ik was bij Gaga vorig jaar. Toen stond ik in het publiek en iedereen stond dus echt letterlijk te filmen, maar dan wel met zijn hand zeg maar uitgestrekt omhoog. En ik stond gewoon ergens dicht bij de bar en ik had gewoon normale staanplekken. Maar daardoor, weet je wel, is die telefoonmuur zorgt er dus gewoon voor dat je Gaga gewoon niet ziet. Nee. En dat vond ik echt irritant. Ja. Dat heb ik ook wel gezegd hoor, na 3 glazen wijn. Ik werd niet echt ik had iets subtieler kunnen zeggen. Maar een aantal mensen hebben dit. Ja, ik wil even zeggen, dat staat vervolgens weer online. Ja, hoor je mij dan, doe die camera. Nee, dat viel mee. Maar dat ik echt dacht van ja, dat vind ik dus echt irritant. Maar ik kan me ook wel voorstellen aan de andere kant, als ik op het podium sta en ik ben klaar met mijn show en ik kijk op mijn telefoon en ik zie dat er weet ik veel 40 stories zijn waar ik op het podium sta en echt een super vet stuk heb, weet je wel, of mijn single doe die net nieuw is en mensen hebben dat gedeeld en het helpt wel dat ik het weer kan delen of dat zij dat weer delen. Dus daar zit wel echt een enorme waarde in. Maar ik zelf als persoon in het publiek vind het echt bloedirritant. Maar wij gingen vorige week naar Fred Again. Was het leuk? Nou, luister. Ik moet hier even iets over kwijt. Er zijn 2 echt key moments in mijn hoofd die ik nooit meer ga vergeten. Ik ben natuurlijk heel erg leuk uit de kast gekomen in 2020. Ja. En ik heb alles naar mijn hoofd gehoord. Omgebouwde, man-wijf, she-male, noem het allemaal maar op. Oh, maar jij was op het podium ook? Nee. Ik was in het publiek. En nou is het sowieso dat ik niet heel erg... Ik ga vaak naar gay dingen. Dus niet dat Beyoncé gay is, maar you get it. Meer queer omgeving. Meer queer omgeving. Dus ik ging nu naar Fred Again, waar echt... De heteroman gerepresenteerd was daar. En ik hoor gewoon... terwijl ik ergens aankom lopen in het publiek, hoor ik... Hey, dat is Nicky. Ja. Dat is Nicky. Nee, maar dan komt hij... Zij is tranny, hè? Oh my god. En toen dacht ik... Tranny? Die heb ik nog nooit gehoord in Nederland. Kijk, als ik in Amerika loop en ik zou het horen... Oké, maar in Nederland tranny? Toen dacht ik toch even... Het is niet mijn publiek. Dus ik denk dat ik toch gewoon een beetje met de achterstand inging. Ja. Of dat is gewoon zijn categorie waar hij normaal naar googelt, hè?
Ja, precies. Oh, Ja. op de hub. Ja, Ja. goed. En deel 2 is dat ik het echt heel grappig vond. Fred Again had een prachtige opening. Ik had gehoopt dat de rest ook zo prachtig was als de opening. Maar vooral de opening was prachtig. Ik moest bijna huilen. En iedereen stond met die schermpjes omhoog. Ja. Ja, Waaronder een vriendin van ons. Die echt gewoon... Nou, ze leek wel een videograaf. Dat ze dacht, ik moet elk shot hebben. Ja. En I kid you nou, 20 minuten later... Nog is er steeds. weer een moment. Iedereen doet zijn camera omhoog. En deze meid zegt... Niemand leeft in het moment. Ja. Ze zitten alleen maar op hun scherm te kijken. Ja. Ik Ja. zeg, schat. Schat. Zo Ook kan je je niet telefoon zijn. even. De telefoon is leeg ondertussen. Ja. Maar het, Ja. ja. het klopt wat jij zegt, maar ik heb dus een theorie dat mensen dus hun mobiel vaak gebruiken om iets vast te leggen wat ze op dat moment niet echt kunnen processen. Ja, Dus als je iets precies. moois ziet, dan denk je, oh, ik wil dit ook vastleggen, want dan kan ik er later Ja. het nog verwerken. Dus als je dit bij een concert veel ziet, dan denk ik dat er heel veel mensen gewoon denken bij zichzelf, holy Wat shit, dit een is zo herinneringen. tof. Ja, Ja, ik wil maar dit dat- vastleggen, maar- maar doseren is dan misschien wel fijn. Maar of ik zo, denk ja. dat heel veel mensen het ook wel gewoon echt filmen om te laten zien dat ze er geweest zijn. Ja, dat ook. Ja. Ah, maar dat doe ik ook. Ik vind het ook wel leuk om dan Ja. een paar snippets te pakken. Ja. En dan daarna is het ook wel weer klaar. Ja, zeg maar of zo. ik was vorig jaar bij Imagine Dragons en toen stond ik echt aan de catwalk, echt tweede rij. Ik kon echt zijn zweet voelen vallen, bij wijze van spreken, van Dan Reynolds. Maar goed zweet. Ja, ik wou net zeggen, ik vond het helemaal niet erg. Nee. Maar ik stond daar met Sebas. Oh, Sebas, ja. Hij was er wel bij. Ja, ja. Nee, maar toen stond er dus iemand voor mij en die stond dus gewoon letterlijk heel de show te filmen. En dan ga je er eenmaal aan En irriteren. ik ga daar ook naar kijken. Maar dan denk ik ga dan naar het scherm kijken. En denk, Wat ben je nou ik aan het had een doen? andere hoek genomen, weet je. Dan denk ik, waarom ben je dit nou aan het doen? Ja. Weet je wel, ga je dan later de hele show nog een keer terugkijken op je telefoon? Nee, Ja, toch? nee, precies dat. Terwijl ik dan wel een fotootje wil maken van, kijk, jullie me even jaloers zijn wat voor goede plek ik heb hier. Ja. Weet je wel, dat vind ik dan En leuk. even hun socials helpen, dus dat is ook lief van je. dan. Ja, zo ben ik. Echt een mensenmens. Volgens mij zijn we Ik rond. denk dat we er zijn. Ik wil je heel erg bedanken. Ja, graag gedaan. Ik vond het echt een heel bijzonder experiment. Ja? Zo in het donker. Zijn je ogen... Zie je nu wat? Nee, ik zie alleen dat ene lampje van die camera. Ik kijk nu heel eng, zeg maar, Ja, schil. ik zit dus Het ook lampje als ik die zit op af mij- te dwalen, dus ik alleen maar naar die lamp te kijken. En denk Ja. ik kijk Ja. nu iedereen aan. Ja. Ja, dus dat is Maar één. gek hè, hoe donker het blijft. En ik denk een beetje die vaag van die infrarood scheiße. Ja. Maar ik zie jullie geniet, zeg Nee. maar. Ze is Nee. zo ingeburgerd, hè? Zien jullie mij wel? Scheisse. Nee, Nee. nee, echt niet. Nee. Sterker nog, als ik mijn hand nu zo voor mijn hoofd doe, zeg maar, dan zie ik mijn hand ook nog steeds. Ik ook Zien niet. jullie dit wel als ik dit doe? Ik Nee, weet- schat. Waar zit je? Als je nu mijn middelvinger aan het opdoen bent, dan krijg je het terug. Nee. Nee, ik zie het echt niet. We gaan Jullie kijken het later terug en dan denken jullie... Waar is Bibi? Ja. Kill the kid. Kill. Oh. Hey!